Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Met Barry Odi. Atro media de tapastrati en me die alles ma. Mi spede grond tapu. Wow, grauw welkom kona ini. U debaka kuyere fa den strana manga den strana uma. E shi de ontwikkeling nanga den verwikkelen in a kondre. Die de wotak nanga barada en dat na barada. Lloyd. Ja. Goedemorgen, brother Lloyd, Fafi. Je daar? Ja, goed. Misschien van je laf. Je laf was een soort laf, hoe je zegt het toch? Het is lekker laf no echt. Maar dat weet je, want comedie kondre. Wat comedie kondre? Zij dit ook weet je, wat comedie kondre? Dus dat zij staan ook. Ze zijn de beste bouwt dat ding, nooit de salon. Dus we vinden jammer, we hebben een comedie kondre nu. Ik kon een comedie. Dus je vindt dat de sans heeft staan na zo'n comedie? Ja, de beste bouwt dat ding. Ja. Maar oké. Ik vind dat je in een comedie kondre, dat eenmaal je dat kan dat hij dan. Ushi is de president na Palmontuin, hij dansie, mooi pagwa. Ondanks is dat weet hij een comedie kondre, maar we zien dat president hij dansie na Palmontuin, drape, hij geniet. Oh, is dat wel zo? Ik ben een volle zanger, ik ben ook zo met tang. Wat aan mijn face, ik ben gaan in mijn face. Want mijn China Facebook is de one sani. Pagwa en ook black aan mijn face. Ik vind het jammer. China Facebook hè? Ja, voor tak overasan dat hij. Mi ook toevallig op Facebook. Van mij gaat op Facebook. Mi sani pe want de brada voor no ayon die stani brada. Post taki. Ding. De yapi. Want op onafhankelijkheidsplein. Apotwalo yapi. En dan vind ik de yapi nog kon na tapaplein. Want de 4 1 juli. Ja. De 4 1 juli, de kon. Dus uno nom go. Ja, maar jammer dat hij. We ta in een samenleving pe isabi toch wel libi. Het was wel libi sweet aan ons revi. Maar Pagwa is een nationale feest. Het is een nationale feest daar. Alla mama fugo. Maar toch je ziet aquí. Yabisma die ewan chara sangot op scherpe punt. Maar gelukkig mi luku is de en mi geniet van mi allemaal ben de drape wetisma hun distani afro allemaal ben de na Palmontuin de vira a feest. Mina luku. Ja. Dat was doen ze mina luku. Ja, mi zit ka president revi ben de in zijn sas. I forget alla den druk san de ina kondre sa taking. Maar oké. Alsnog we wens de brada voor nu taki de wan switi wan holy Pagwa. Oké. We beginnen a president. Isabi we tak den tori sang ifsa in a samenleving. En hoe jere a president ontken taki aan tak binnen 200 dagen abo los. Of abo chara kondre kompo tot op real. Ama taken. Ama vergeten dat dat taken. Ama taken 2018 of 19. Ama taken 2019. Ama taken. Na assemblee ama taken na assemblee. Ama gona radio 10. Ama taken na radio 10. Furu sana mij vergeten. Maar mina vergeten. Ama ga radio 10 ama taken. Ama go apinti ama taken. Ama 2019. Maar je want hij niet na vergeten president hij vergeten. Amanda vergeten, maar blijf vergeten. Want if we look taki autoriseert tak vanaf 2020, dan nou de 2025, dan nou pas a president ko ontken autoriteit tak eno taking. Dan weet je nog comedie kon je weten, ama comedie. Ama is volgen kon comedie volgen toe. Ama taking, ama vergeten, ama vergeten, ama sabe ama taking.
Want die sabete ama taking na ya yutin na apinti. Maar ja, Wan want, kulip apinti ma yutin na ja. taking. Maar ja, want denk je voor zij dat ik nou een president die ontkenning. Ama siya ti ala sa ma taking ama na doing. Ama na do next. Mina ma bakre kati smay taki ama do sani. Jimmy ama na do next. Next na shi. Economy. Nou, 10.000, maar VVD, ina makabera 10.000 moro ba. Nou, asan fa ek kama sani fa kala baga inflasie. Asana mo tayo want to sma. Ya guarde onder osogo legdos masana inflasie. Wat voerus man is asana inflasie. Goleg de ghetto, de achterbuurten sana sabetige inflatie. Maar de massa kan was aan inflatie. Bij de 60, nu akko 11% nu. Nee, is niet waar. Inflatie betekent, dat is een diri. Maar dat is een diri bouwt dat ding. Om je bij een exie. Om je bij een sukuru. Om je bij een pakje, een kilo sukuru. Wan batara olie. Bata olie. Ja, om je bij nu. Na inflatie toch. Dat de man kon kiezen volk nu. Dus eigenlijk bouwt dat ding. Inflatie bij de 11. Wat was je als de 11? Nu aan de 60 nu. Maar de man draait nu. Bij de 60 bouwt dat ding. En nu van de man komt aan de 11. En dan kan de mij leren volk nu. Want volgens mij is dat economie. Dus kiezen. Maar mij is dat economie kiezen. Maar bij kiezen in mijn mars. Dus de man ook kiezen maar van het. Nou, als hij voor was hij ook de historie. Sinama komen redden. Sade maar dat sana. Pusam, misschien niks. Sinama redden. De maar redden via P maar redden. Want in 10 jaar via P bij dan onder. Maar ook blakke man, ook die via P zo blobaga. Dan amako redden via P. En dan andere, aparte amako redden. Zo meer takken, zo beetje. Oké, dan we gaan door naar de Sansef zijn naar condolentie, want die Ushitaki, a president, die de katak de first voters, want vanaf 18 jaar je kiest een IT-barkie. 5 senatori dat die a president ben beloofd wat los aan in de 18-jarige, ben beloofd den grond, ben beloofd den taki vrij internet tapu skoro, ben giden een vrij bus, een boto. Maar toch aan me kwam mooi bromchi, atak arkino. Alle 18-jarigen, zij gaan skoro, heeft me aben boom, want me den tak na, alle 18-jarigen kisamoni, dat me den tak den sa ego na skoro. Dat me actie me aftak dat zij sanga de wansa ne gas skoro wan. A situatie in a kondre mek boom voor jongeren tron dropouts. En hoe zit dat hier? Afrekeren doe niks voor de dropouts voor de man go bakana skoro. Maar hoe zit aan mij doe die de wansang e gas skoro. 5 natori. Nou, ama takik bato, meeste oei bij takik bato, ik ga die mensen straffen. En dat die, ama ko straffen nu. Dat na straffen. En dan afwan de kolu van hier sama takik. Ja. Zo alleen nog dan afwan de kolu. Ik was schrijven in om in uw pijn. Universiteit nodig, 4.000 in pijn. Lager school naar afwan de kolu. Wat dat 500 kolu lager school. Met de bouw gewoon naar 1000 kolu. Inschrijven. Dat is afwan de kolu naar Sari. Dus afwan de kolu sama ama takik ordinaire chain. Nou, hadden je kon je stem bagage man. Aye sabi ba au step up met stem. Dus nou verkiezingssteun. So ama mo tan kisa follow. Ama kisa follow ba. Follow stem jam man. Ma las bribi bauta. Ma stem jam man. Dama koluko. Dama degi ko pota man. Wat ono matini pot stem jam man to ra. Ma bete ba be ba matini stem jam man. Ama do nek jono. Para ablak abuba ama do nek jono. Ama ati não racismo ati dama de ministro de justiça ama be não racismo sabe me chamar não racismo dus vamos aqui de pagar me ama aqui de mas me ano aqui se na pisa economia Oké. na pisa economia mama sabe pisa economia Oké, maar eenmaal je taki asani na een verkiezingssteun. Maar even lukken taki, nou aan mij konanga
apis disi fu gide jongeren wa 800 golu. Maar loeken go moro fara. Wano IMF negi money moro, want IMF be yip a regering om de 3 maanden de maar bevin 60 bijna 70 miljoen alla 3 maanden. Maar nou amoni dat no de moro. En baka voor kiseng den paimang sang amang ben bulldozer go pot tap wa ipi mus begin pai da a productie van konde no go alok tu fa identa ka regering sa okong odu nanga ala den sang a president e do no Nou, mi denki, me tak baka sa mi denki. ja Amai doen bogus voor kela accommoderen regering. Wat de nieuwe regering komen, zeker 100% nieuwe regering komen. Om deze mensen weg te stemmen met de nieuwe regering. Wat ook de man staan baga. Als hem staan go door. Abo fiapi. maar kan ta kama kom baka tu tok Ja, da belakang bepalen. Wat belakang bepalen suma is tot president. Wat belakang bepalen met kaman tot president. Zo mesjer. Dus afama kom baga, belakang ulopina. Belakang volgens alopina. Dus on pina baka, op de lauw met de stem baka. Dan heb je antwoord. Oké. Want er zijn kon in a media, a minister fu Owe. De kiswa lening voor 16 miljoen. En de taki 3 miljoen. De mo pratigi 30 gemeenschappen in Wanica, Nanga, Paramaribo. Vooral de pe desma ego onder water. Pe alle gemeenschappen ook kiezen een pismoni voor 100.000. Waar is la factorie dat hier? Is dat la factorie? Ja. De regering is kies 2 miljoen voor Japan, voor ons water Paramaribo. Ja. Dat is aan Paramaribo, tangan no usung. Er zijn er maar dan 2 miljoen. Dat dan ook al voor de gek. Dan ons miljoen baga. Die boy ne forget desa ni No, jongen. mina vergeten. Zij er mina vergeten. Want nou als man het tak over dat 2 miljoen moro. Ja, no maar dat alles hè. Dan er is toch, hij droom allemaal, hij droom, in afdien sopie maar je droom. Dan er is in afdien sopie maar je droom. Dan maak je 2 miljoen ontwater Paramaribo voor Japan. Nooit de maar ontwater Paramaribo. Op 2 miljoen. Maar alle gif zijn boter bij kiezen. Boter bij rokot op de gif. Wat die kasih kunnen is. Wat Wakapasi. boter rokot op de gif. Maar de massa kies gif, de man rokot op de gif. De pa moet go. Dus 100.000 samogi de gemeenschappen. Karena macam des ina 5 jaar is ma kollo. Ai walas ma kollo ina 5 jaar. So ma kollo ina 5 jaar. Maar ik denk voor zij met die ameji Wanica nanga Paramaribo. Wanica Paramaribo ama moro furu sting. Do dape ama is kunnen steno. Wanica Paramaribo. Wanica bijna 36.000 sting. Paramaribo ja so bijna 70.000 sting. Dat is Paramaribo Wanica ama is kunnen sting. Ja Paramaribo Wanica. Uniek ba? Dus if je win in Wanica nga Paramaribo, je win voor kissing. Ja. Oké, dus als je go vlot. Maar hoe ben denk taki als je ben ba, tesma be taki, den be dat overheid is niet koud to go naar den tapu. Hoe kon je taki dada hunu de mij suka man. Ja, meer het ja Facebook, media, disputada. Ama beter mo kusani. Masa matak sedang. Ini kita mak bangsa sangat yo. Tek semua. Asabe dong ya trend. PAP soto yu, NDP busu ide.
Nee, abom e bosje ele. Zolang ik toch was aan voor respect, de abom mijn bosje. Ik zat aan Miranda, maar bossa maar ele. En ik zei de mij go take you so. Dus mi de casa bek baita jong. Asa nak baita. Asa food dada. So man, maar dan go te kaman. Dus mi fene so man, dan go te kaman. Wat dan tak want so ni. No ini matak next. Para tak true, ini matak next. Depois masih wani intang taki abu. Masa nak gobung. Ini matak yang go bung. Kita kan go bung mai kotek. Kanto. Ada beda so fora ke ada beda so. Masa quando ele lá fora ke. Ada beda so. Kita jatuh am kata kira. Iya, comportação bom. Sorry. Ja, dus a autoriteit is heel bezig, want je sabi a samenleving aba recht voor taki. En nu heb je doet zodat je met een samenleving tapa samenleving mofo. Dan win zelfs want jullie regering te je voert je beleid uit. Je kiest feedback voor a samenleving. A samenleving moest uit taksa a lobby na nga sano lobby sa boom ang sano boom. Maar de hele is wani a samenleving moest taki a de hele boom. De nooier a de hele boom. Tere a de hele boom. Soto. De nooier no a de hele boom. Chan boom. De wanneer no mo chan boom. Okay. O tratori sa usi beheersa media ook toe na tori fu cadensi. Ja. De man lek volkom verstaan ama trekken schrift terug. Maar los daarvan usi taki ama go tapu wan barada Oosburg die kangatori na dorosi en amango tena ma masrefi maar u kon shitaki u college taki ama bieden voor een schuldiging naar Oosburg 95 ama sabi ama faya en ome man be sabi ama faya ma sabi ama faya ni en Oosie no mansa ne tak lei na fandeg man Oosie na fandeg man ma Oosie na uru fandeg man uru fandeg oh dus is op Oosie matu iya man fandeg lo strat we betang lo strat Oosie man lo strat Oosie man be tranga MPS ko si ma MPS nooit doen aan ja vrouw suma Oosie ma MPS tranga MPS tranga peng maar later voor dire agora bauta ja want MPS nooit doen aan wan van dek ben de NPS MPS blok NPS blok MPS nooit doen aan die van dek de MPS aan een partij zijn eigen pisma kota ki dama de massa dina partij de mij maar de man heeft ados niet volgen MPS niet ados niet volgen dat is keer MPS ja dat is keer MPS MPS ne lukt de actebuurten wat first Rogers deden meneer Rogers deden abe takasani abe spijting dat MPS kon van 13 zetel naar 2 zetel spijten wat dat deden abe takasani en ewara John Koble ook bij takasani MPS nooit lukt de actebuurten al liep de zo ala de activiteiten pe MPS vragen bij waai. En ik weet dat Osman Rogers taking. Later abeshi, I go as NEP vragen. Dat betekent MPS no lukt dus maar. Dan MPS zakken van 13 zetel naar 2 zetel. En dan gaan we de sokkel. En wat masam ne foto, Roslam ne foto maar die MPS. Maar toch ook bagang VIP. Oké. Oké. Noodlop NDP. Eenmaal in takatori dati, dan we lukken aan toe strategie. Want als je appeiling sahori na TV, is zo taki NDP 28 zetel, baka dati we kies VAP, nee we kiezen NPS. Baka NDP na NPS, dat a peiling is sorry. En baka NPS kies VAP.
en baka VAP dat we kies ABOP. Dat na ding voor Wat is ook gezien? de formansang op tek moro bigi pisi fako. En die pe na moro bigi pisi. Maar te uluku usitaki SPA gesluiten aan baka na NPS. Usi DRS voor Marika gesluiten aan na NPS. Dat te uluku a lijst a peiling. De appelling is zo doen taki. Even NPS, VAP, ABOP, MOXI, NDP klari. Dat de man doen aan NDP. Dat de man doen aan NDP. NDP klari. Da fronte kom baka. Dat de man wanneer de man kiezen. Wat hij was aan voor NPS. Samen denken hè. De man juju NDP ook aan NPS. Ja. Mijn brief na sana. Mijn brief na sana. Saya mina guna sanati, anda bisa apa aja saya kan NPS, mau bita anti partai, menurut NDP, mau teman lup NDP, no asalnya kono, demo rokan NDP, ma dia semua koruno ada, kisah dia semua koruno NPS koruno, dobro sama bakar PHP, Ma abop, ono blok bakar, maaf você taki. Ja. NPS de na last en fufuroko na VAP na last place. Tokong palas dia tu. Sama tadi VAP, furoko na VAP is the last place. So tokong palas dia tu di VAP. So meseng tokong palas dia tu di VAP. If you tak lagi yang Simon, apa tak lagi yang Simon, bukan ini VAP werk. Dan no president. Mas sabe taki for kisino mata kasanda ti. Wati no safade yo kai loloto. Ama bauta beta que no torokan na VAP. No torokan na VAP. En Simon tak lagi no torokan na VAP. Ma bauta beta ko tuano boro kanga abop maro kanga abop. Ya urok abop. Ya mas kontrak na asafu abop. Ya. Tawa so don denki. So da abop requer nie forum. No mana to president. Na moro don denki. No was aan dat neteri. Ano ten oro je. No aan neteri. Ina for kisen disi, a for kisen disi o de wa moeilijk voor kisen. Ja, wat o de pas was ten na sa. Want wa lop chimpatay de wan de abi A20. De chipate A20 alamala sa ki won sitel o di FIAP a sitel. Wa de manoro kan NDP misap de man. Sere mo tagi A20. A20 be mek chango gona kirki, be go mek romani na kirki. De man loopt op NDP, de man loopt altijd op VIAP. Ja, maar bakadi chan kona for kis kona contra een president. Uyere per reimo taki a actie-audiëntie na president. A president nooit no ontvanging. Ja, Nooit a president ontvanging. aan ontvangen, maar... Maar en bij ontvangen op a president volgens mij 2 of 3 lezi. Na kerkie. Met worden rommel. Ja. Ja, maar de man ik moet tegen was aan die metaki. De man ik remen. De man binnen vertrouwen man. Rusland binnen vertrouwen man. Eerste man sam meer vertrouwen naar Simons. Simons. Meer vertrouwen. No roko na FIAP. Maar alle de man zei kan remen. Alle de chinchi partij ze kiezen moment zitten. Ook twee zitten die FIAP. En de man bang NDP. En allemaal bang NDP. Wa ala de sita sa abot ekisi. Wa apap tagi ba to roi tagi ba to kan FIAP to. Ja. Roi taking Eigenlijk een van overstaan. Met bigi VAP voor roko baka na VAP. en mata ka oro kan FIAP ba ka. En om es man oro kan FIAP moro. Dus Aman leg de akselbank uit. Dat oro kan FIAP ba ka. Dus de NDP deed een moeilijk pakket. Ja, aku tahu dia mula paket. Wat de mau bang NDP, wat de mau gwen bang NDP. A front sani. Ga ada kita no, it's a front regering. Maar de meisje ja niet front regering. Want front regering niks betekent voor Suriname. Maar va Gewoon zijn toch die broers regering. Mafa en SPA gwa NPS, DRS gwa NPS. Dus dat if de man kon baka na zuiver nieuw front regering kon baka if de man kon baka. No voor de man op NDP. Marika, no voor de man op nami oru minister. De beste minister police van arbeid. Ja. Van meer taking. Maar de man op NDP. De man op Dus van de man voor SPA na DRS go dape morof
Ya moro fala baga. Dat je denkt dat NPS no look go dat see. Ya no kan NDP de. Sa de man de basic edu. Kami follow NPS. Ja. De tak doro kan NDP. En de man sa de akteban NDP na black asma. Ja. Dat is NPS want doen. Awan hade black asma. Ko stem di NPS. Ko tokoro kan NDP. Ko stem di mi. Mensen no goara stem di NDP era. De zeker ne kan FIAP. Me takke tire. Wat if stem di NPS, is zeker go FIAP. Wat de man ouro mati. Wat je trobi saranga jogi. De man ouro mati. Dus de man ouro mati. Ouro mati was a stempel de zo. Sant Lashman Aaron meka asanso. Moest altijd tawang. En de gerendici, want je jugu kom, on Patricia, de mag hadden servi. En ze met Patricia hadden servi. Al wou winkri. Al go bij spullen naar winkri. Want ze hebben de chimini saka, blaga saka. Ja. Apa isa sono kholo. Pabe pai bouta ting. Ben ze met kholo. De pai isa sono kholo. Isa sono kholo. En de achterban voor NPS. Tigas maar Pot druk. Pot druk yang. Maar Rusland pengetang. Mana druk voor Ednel. Met NPS. Oh. Oké. Druk voor Ednel. Met Rusland. Hari moko. Wat de betawas dan toch congresbestuur. Congresbestuur naar VAP. VAP bij congresbestuur NPS. Congresbestuur bij bepaald. Daar Ednel zo ding. Voor tangja zo. Wel assisting. Dat Rusland kon attitude daar hari se. Amadrai bij. Wat aman bon tang. Wat de masuk makti do. Wat NDP no makona makti moro. Zo de mas de NDP no makka makti. De Ednel druk voor Ednel. Dus mijn achterban voor Ednel. Tegen ding. Dus dan kon diri. Dat is het gua winkri. Wat aan de gua winkri. Abe kis gratis. Até pau, sabe? Legal, vem aqui, daqui gratis. Agora vem aqui, esse coche, uma chisaka, mini saque, só no folha é pai. Oké. Pabe pai bota tem, fez met de folha é pai só no folha. Oké, we zitten aquí alleen no en we zitten aquí de passie, jong, de passie. Ja, maar de passie tanso, wat aan het takken toe, is regentijd, ik ga niks ophalen. Ga je mensen straffen. Ze moeten niet meer voor NDP stemmen. Ga je mensen straffen. Dus volgens Amman, allemaal stemmen die NDP. En dan had de man betekend tot, had de man doen tiaren oppositie. VAP dan met money naar tiaren. Dus akas voor VAP. De beroepen. Dus na VAP, akas voor VAP, kom voeren en lopen over het. Maar we zitten aquí, de Malibi. De passenger in Paramaribo dat de man de bezig na Bouterse highway. Oh ja. Alasan sa Bouter miki de man broko. En de man de bezig alasan de man broko. Maar pas je die de man op broko. De man broko voor met de choose baga. Voor me kon chimoni. Oh, dus nou am making money san dape. Making money wat amasa dape real dape. Mana money mara masa mana money masa pan America iso ome muna mameki ana sari na mamek moro money ome olo pasi de man go dape ma dema go na ponto sa Highway pe next de oh dape mo chimono mek dape What is every access every she for them passi borokot if you gonna find they trapassi them tapping wagino marei da my live there san that da my gonna Bouterse highway. Ama taken to maar tageto, ik ga niks ophalen. Het is regentijd, ik laat zo laten. We gaan die mensen straffen. En als ze gaan mij straffen nu. Ja, dus if we look at aquí a new front kom baka dus NDP abi we rokken voor doen voor kies meer dan 20 zetels voor kan de van betekenis if we aan chara change kon la sang a voorzitter het aquí. Ja, weet je. Zijn het 20 zetels, maar laatst 10, 16,
En we kiezen baga. Atine kom baga. Op 26. Want atine zetels. Zal gue. Dan mag je kwestie dat je gede. Allemaal net er. Allemaal net er. Dus atine zetels moest kom baga. Op 26 voor de man om micro morina kondre. Ja. Dus dan afia ben abo. Wat abo kopina kakamang. Dan met de man bos Miranda ede. Maar takasani. Ja, als zetelverdeling, dus was Faici en NDP voor Kotaranga. Nou, of Rokot met dat kombaga. Maar als 26 zetels op Abi, hoe dat 10 zetels, de 10 zetels bona VAP, abop na PL. Dus wat Rokot baga met dat kom. En toen was 26. Ja, dan mag je goed moro. Je mag ook piki, zit regering. Voor bang NDP. Wat dat maar de bezig doen. NDP moest ook doen. De man op banken bang, wat de banken willen wat jij denkt. Ja. 2015 hebben we denk ik. Nee, 2005 hebben we. Ja toch? 16. Ja toch? Dit is mijn kies moro lagi. De man piki voor een regering. Ja, NDP ben kies moro de man. Ja, toch. Maar toch de man ben zit kabinet. Ja. Dus NDP look bon dat nog sabaka. Wat de man op ontwikkeling, NDP weet je ontwikkeling. Met passie. Altijd de NDP komt, is bewezen, is zegbaar. Passie Mickey, Ose Mickey, alles aan Mickey. Maar je ziet na 5 jaar toch? Sam Mickey. Alles op een brogo na 5 jaar. Oké, dan we rond af. Ushi is de busman, de NVB-busman, ben de president. En Ushi a president Reeps sa de man. Dat a president no luku de man sesref nou ai. Na Brunswijk, die Brunswijk kom, Brunswijk be go na president, Brunswijk go tak nanga de man. Toch a president ne. Fa is het hoor dat. Sama aja ba, afval nog machine, dat sama aja ba. Mama, ik ga huis aan huis. Ja, ik ga huis aan kiezen volgen. Maar, ik zei dat ik aan ontvang de man, denk ik. Wat NVB, wat onder VP. Ja. Nou, abop van niet. Ja. En VP dokter naar directeur. Na directeur, na minister, NVB. Daarom denk ik, kan nog ontvang de man. Kan nog ontvang de man. Ai. Dat kan nog ontvang de man. Oh. Als er nog een abop van niet. Dus eigenlijk, maar abop zijn als een regering zijn niet toch? Ja, maar de man naar politiek toch? Na de regering zijn niet, want die minister voor financiën. Daarna VAP, hij moest lussen monitor, want dat is een ego money. Ja, maar als er politiek heeft een rol toe. Niet partij dat, niet partij dat. Niet partij op dat. Zo, die mij lukt aan doen. Oké. Dat is wel maar lukken, hè? Ja. Je moet bij VP gaan, die ben bij. Wat NVB van onder Abop X. Kan is allemaal denken, hè? Maar ja, ik kan volgens zien. Volgens zien, ze moeten bij ontvangen, ze moeten nog ontvangen. Maar oké, nou we rond af. Ik zal die alle den vragen, maar if je bouwen aan if takete say botaki. Ja. Ik kon mina plaka man, met tak dire plaka man met tak. Mina racistisch. Ja. Het is voor wat na Facebook is dit. Pagwa aan een plaka man face. Dan mes schroot baga. Dan want sama baga me lazy. Met schroot baga me lazy want sama baga. Hoe komen jullie niet klassen tijdens 1 juli? Dat is minimum. Zolang de man de arrestes op begin baga. Parafa bouwt dat dile. Arrestes op begin baga, maar die bouwt dat bij de man. En de beste abe dat een laag tempo. Bouwt dat de morgen of baga. Wat abop dan was hier baga. Mobiele zijn ook kan het naar een foto nemen. Sommige jaren, nog ook kan naar een foto nemen. Ik kon het even nog.
Ja, en op die NDP na foto nengere. Dat is dan ook. Ja, en op die VAP na dat. En op die dat. Dus arases ook om erop beginnen konden. Papa boten de moro voor Charuka. Ja, maar NDP dit ook. Ja, binnen NDP. Minister Trangamang. Sa cara follow kom bagai iwang ne fa bauta be kan de der ma mina manchete ko la musikaba ka sa chuzete adam wan musikaba ik moet etnis ama etnis man Simon ano etnis NDP is party Doa dalo me abedo mek mi taki NDP propageer a gedachte voor bauta. Wat NDP na gedachte voor bauta se de mai pompu godoro to. Essa de mo doen de mo ha de volk VAP de bezig ha de nu weer voor NDP. Brunswick is go ha de ook kan werk voor NDP. Dat de mij doen nodig. Maar desma Bronto is go ha de Japanese werk voor NDP. maar asala neuroko want desma san de bowes. De go do me na asala ti wa meshi omeni sma en des brada fu na des saf unu fa binnenland met takanga ding. Den na asala ti. Dan de Saramakaran. Ja. Je verschil Saramakaran en ook anders. Saramakaran ik denk trafasi. Saramakaran ik mocht sang foto dengan chuzete. Maar ook kan no mocht sang no. Mij karu akudu. Bis was in mij karu akudu. En de leider Manus B leidde ook toe. Wat Manus B beter was aan 2020. Verkeerde 2020, maar dat was aan toe. NDP aan een blakke man partij. Ik never vergeet het. On was aan het Manus B beter was aan niet. Luku Jenny Simons. Luku Boutus. Luku Kleilinger. Aan een blakke man. Daarmee Furu Busconis Manus die NDP 2020. Ja. Wat Marius B leden bato. Dan stem die NDP aan een blakke man partij. Ja. Dat is stem die Maar NDP ano blaka ma partij nee. Ja, aan een blakke man partij, maar ding was kiezen des man voeden toch? Ja. Dat die toch de stem die NDP. Aan een blakke man partij, beter stem die Abob. Abob maar Busconis, ook Busconis. Maar nou desref tak desref no eskuvu dedelek NDP tu tak de kar alama konda petak. Wasa mo taki sana follow ya so. Mina mabakya pa. Follow mina mabakya pa. Ja. So one more. Both of them. Ano ba? Disco ano po. Maar dit is boosje zeggen, dat is boosje zeggen. Je mag etnisch. Ik kan niet etnisch, kan je akkoord worden travasi. Maar allemaal etnisch kan dat eten. Dat gaan we niet lobby, dat allemaal etnisch denken. Allemaal dat brontje jari. En volk abo brontje jari. Maar het brontje jari, NDP. En allemaal tekst over voor NDP. Ja, maar abuntu toch? Ja, met het over. Abuntu toch? Dat ta konde la fa no lutok. Allemaal met lukuren toch? De gaan naar NDP voor een doel, doen ze constant. De next de gwe. En de gwe zo man, de kosi partij. Ook van Samson. Abra NDP toch? En de next toch? Agwe toch? Kosa partij gwa VAP. I begin to see pamoni there. Maar samen kan ik NDP. Moet je samen kan ik NDP. Atau net taki. Ala de actie grond na sama olo. Anua Sadastrat. Next. We don't want to take. Oh, sorry. Apa sih na Anua Sadastrat? Wan speed, wan chase. Kining play dape. Kining speed time. Kining play dape. Ama bewan grond dape voor op een taxibedrijf. Ja. We gaan gaan op een taxibedrijf. Dan maak actie Abraham no jeng, ama warak, ama Scott NDP, ama gosuke hel na VAP, kos NDP, pamoni de. No pamoni de no, ane tak pamoni de no, ane matak pamoni de. Wat is er yang pamoni? Dan asani de mij gooi partij, gosuke asani, te de mana fe next dan de mij gooi, de mij kosi, dat min lobby. Ala de mika kamera nyara. Ala de man ina wong dene sama kali pas Samson.
Oké, dat na zijn we wat taki. Ja, sampai wan taki. En even last one. Ja. Blakaman mina blakaman. If any pino no African disi. Abuba dis klarik ba. Maar no man no lukuno. Dus is etnis verkiezing. Alle verkiezingen etnis. Maar disi moet je blakaman kawano. Foto steen die NDP. Die bouwt naar de morgen, die NDP een cadeau. Met NDP een verkiezing, dan een cadeau. De NDP bouwt naar de morgen. Bouwt naar de morgen nou zei, maar we stemmen die NDP een cadeau. Dat is wat ik. Oké, Grand Tangi, dat ben de Lloyd. Apage utak langa tide, Lloyd na no maar say tak so langa matida maar tak langa ba furuf taki. En dan we tak Grand Tangi na de wansa e volg a kanaal Atru Media, Utro Family, Grand Tangi. En dan we taki te wan tralis baka. Ciao.